dat werk is een conceptueel instituut. Dus dat is eigenlijk... ik heb een instituut opgericht genaamd de Planck Communication Center. En ik gebruik dat instituut om te proberen... Ik probeer daarmee te communiceren met kunstwerken van een andere kunstenaar. Namelijk van John McCracken. Dat is een Amerikaanse minimalist die reeds overleden is. En die maakt... hij is vooral bekend voor zijn plankwerken. Minimalistische... gekleurde sculpturen. En dus met die werken probeer ik te communiceren. En dat doe ik op een aantal verschillende manieren, namelijk ontmoetingen. Dat is dat ik naar zo'n werk ga. Een andere manier is dat ik met bepaalde planken stuur ik brieven naar. En start ik een correspondentie. Ik heb mijn eigen briefpapier in blokken, waarbij ik ook meteen een carbonkopie maak voor mezelf, voor mijn archief. Hoe dat ik er tot bij ben gekomen is... Ik zie dat ook, die plankwerken van McCracken heb ik genomen als een case study. Soort van. En ik zie dat eigenlijk als een... Enerzijds zie ik dat als een manier van af te tasten wat mogelijke relaties en wat mogelijke communicatie is tussen een toeschouwer en een kunstobject. En anderzijds zie ik dat hele instituut ook als een manier om de ruimere kunstwereld af te tasten. Namelijk, om bepaalde plank te ontmoeten, moet ik in contact gaan met musea, moet ik collectioneurs aanschrijven, moet ik mij echt beginnen inwurmen, want meestal als je zo'n mail stuurt, en zeker met de vraag van te proberen communiceren met een kunstwerk, dan krijg je in het begin meestal geen antwoord of worden heel vriendelijk afgewezen. En kan vreemd lijken. Dus dan moet ik ook via contacten. Ik probeer altijd eerst zelf, maar dan moet ik altijd manieren vinden om toch ergens binnen te geraken, om toch bij een plank te geraken. En dat wordt dan ook een doel van mij. En dat is ook een aftasting van de kunstwereld. En dat is ook voor mij een belangrijk deel van dit project ook.